Waarom ging papi toch heen? Moedertje lief, zeg alstublieft, waarom liet hij ons alleen? 'S'avonds als jij naast mijn bedje zit, zie ik je huilen als ik voor hem bid. Moedertje lief, zeg me toch vlug, wanneer komt papi terug? Moeder, ik wil je eens vragen, schrijf aan mijn paps een brief. Vraag hem of hij weer terugkomt, want ik heb papi zo lief. Ben ik dan niet meer zijn meisje, waar hij zo'n vreugde aan had? Waarom heeft hij me verlaten? Ben ik dan niet meer zijn schat? Moedertje lief, zeg alstublieft, waarom ging papi toch heen? Moedertje lief, zeg alstublieft, waarom liet hij ons alleen? 'S'avonds als jij naast mijn bedje zit, zie ik je huilen als ik voor hem bid.